De kapper denkt, ja, nou, dit kan ik ervan maken. En jij denkt, maar dit is niet wat ik wil. En je geeft daarin de schuld aan de kapper. Want ja, die knipt jouw haar. Angst voor de kapper. Er zijn meer mensen dan je denkt die angst hebben voor de kapper. Hi, welkom en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe haarvideo van Dazzling Beauty. In deze video ga ik het met je hebben over angst hebben voor de kapper. Angst voor de kapper, maar dan niet zo extreem als die fobie waar ik het in de vorige video over had. In de vorige video heb ik je een beetje uitgelegd wat kerofobie is. Wat kerofobie, extreme angst om naar de kapper te gaan, inhoudt. Dat is wel echt mega heftig. In deze video ga ik meer in op het feit dat er heel veel mensen eigenlijk toch wel een beetje angstig zijn voor de kapper. En je hebt deze video aangeklikt en denkt van ja, ik ben toch niet zo bang voor de kapper? Schei uit. Ik heb een klein onderzoekje gedaan op mijn social media kanalen door middel van vragen te stellen. Er zaten ook natuurlijk antwoorden bij van yes, ik vind het een feestje om naar de kapper te gaan. Ik heb nooit problemen, het zit bijna altijd goed. Wat dan ook, dus positief. Die antwoorden hadden de minste stemmen. En dat gaf mij alleen maar een bevestiging van ja, er is hulp nodig. Er is hulp nodig van deze kant, vanuit deze hoek. Want hoeveel mensen zijn er, ja, angstig, bang, is misschien een groot woord. Maar nooit blij zijn, nooit tevreden zijn met je haar, weerstand in je lijf voelen, onrust, geen zin hebben om naar de kapper te gaan. Dat is voor mij een bepaalde angst, een bepaalde vorm van angstig zijn voor de kapper. En hoe komt dat? Nou, dat kan natuurlijk door een hele slechte ervaring zijn geweest. Het kan door meerdere slechte ervaringen zijn geweest. Het kan zijn, ja, misschien had de kapper een keer zijn of haar dag niet. Wat heel vervelend is. Maar ja, het zijn ook mensen, kan gebeuren. He, je kan natuurlijk als kind al angstig zijn geworden, dan kan echt die fobie ontstaan, maar hoeft niet. Dat zaadje kan vroeger wel geplant zijn, maar je kan daar nu dus wel nog wat last van hebben dat je gewoon een beetje angstig bent. Hoe zou het zijn als jij voor 100% tevreden bent met het haar, met het kapsel wat je draagt? Hoe zou dat zijn? Sluit eens even je ogen. Ja. Hoe zou het zijn als jij voor 100% tevreden bent met je haar? Met het kapsel wat je draagt. 100% tevreden. Eindelijk voelt het gewoon goed. Het voelt goed. Hoe zou jij je voelen als het nodig is om weer een puntje van je haar te laten knippen? Hoe zou jij je voelen als je dan weer een afspraak mag gaan maken bij een kapper in een kapsalon? Feestje, toch? Hoe zou jij daar weer door uitstappen? Ja, mijn haar zit nog beter. Mijn haar is weer lekker opgefrist, helemaal opgeknapt. Yes! Hoe voelt dat? Het kan zijn dat je met je ogen open hebt zitten kijken dat je denkt, huh? Waarom heb ik mijn ogen gesloten? Dat heb ik gedaan zodat je beter kan visualiseren. Als je je ogen sluit, dan zijn er even geen prikkels van buitenaf, of in ieder geval een stuk minder prikkels van buitenaf. En dan keer je meer naar binnen toe en dan kun je heel goed zo'n visualisatie maken. Dus heb je dat niet gedaan? Nou, je kan altijd weer even teruggaan in deze video, het alsnog doen, je ogen sluiten en echt gaan visualiseren hoe voelt dat nou als ik helemaal 100% tevreden ben met mijn kapsel. Dit kapsel staat mij, dit past bij mij, dit is helemaal wie ik ben. Hoe zou het dan zijn als je een afspraak gaat maken om even de puntjes van je haar te laten knippen? Ik denk dat je gelijk de telefoon pakt of
Tegenwoordig kan je ook heel veel online afspraken maken. Geen probleem. En je kan niet wachten totdat het tijd is dat je eindelijk weer je haar mag laten doen. Maar hoe komt het toch dat hier heel veel weerstand op zit? Dat komt gewoon omdat je niet tevreden bent met je haar. En je geeft daarin de schuld aan de kapper. Want ja, die knipt jouw haar. Die knipt er altijd te veel van af. Die luistert niet naar je. Die voor je gevoel doet maar wat. Het zit altijd anders. Het zit nooit lekker als je net geknipt bent. Hoe komt dat? Hierin zit echt een stuk communicatie. Je hebt de kapper en je hebt de klant. De klant zegt, ja, ik wil dit en dat en dat. En die heeft misschien iets in het hoofd, een bepaald beeld. Misschien heeft de buurvrouw echt een prachtige bos met haar. Of iemand op de tv of op YouTube, social media, Instagram perfect. Al die kapsels, geweldig. Maar als jij dat als klant in je hoofd hebt en je probeert dat uit te leggen en jij wil dat ook. En jij vertelt het en de kapper denkt, oké, nou dat gaan we doen. De kapper ziet jouw haar, die roeit met de riemen die er zijn. En het resultaat, het is, de kapper denkt, ja, nou, dit kan ik ervan maken. En jij denkt, maar dit is niet wat ik wil. Hier tussenin zit zoveel ruis en nog meer afstand. Ja, je denkt, laat maar zitten, die kapper. En daarbij komt ook nog eens, een kapper komt heel dicht bij je, hè? Het hoofd, hoe belangrijk is ons hoofd? Hoe gevoelig is ons hoofd? Mega! Een kapper zit aan je hoofd, zit aan je haar. En als jij al een beetje weerstand hebt daartegen, dan voelt dat helemaal niet fijn. Dan wil jij zo snel mogelijk klaar zijn. En dan denk je, nou ja, laat maar, doe maar weer dat puntje eraf. Met als resultaat, ja, je bent nooit echt tevreden. Je bent nooit echt tevreden met je haar. Misschien ga je het uitstellen. Uitstellen om je haar te laten knippen. En ja, van dat puntje moet dan ineens meer afgeknipt worden. Omdat het gespleten punten zijn. Omdat het uitgedroogd is. De kapper die wil gewoon dat jij weer met gezond haar de deur uitgaat. En dat is misschien net iets meer dan wat jij in gedachten had. De communicatie tussen klant en kapper is altijd wel een struikelpunt. Zijn er nog meer punten waardoor je geen zin zou kunnen hebben om naar de kapper te gaan? Nou ja, wat ik eigenlijk al heb genoemd. Je kan slechte ervaringen hebben gehad. Echt slechte ervaringen, dat kan zeker. Je verwachtingen zijn gewoon anders. En eigenlijk moeten we daar allemaal voor blijven. Laten we beginnen bij de basis. Weet jij wat jou staat? Wat bij jou past? Daar beginnen we. Op My Hair School ga ik hier veel dieper op in. Daar ga ik je echt helpen om dit probleem aan te pakken. Ik nodig je uit om gewoon eens even een kijkje te gaan nemen op myhairschool.nl. De link vind je natuurlijk ook hieronder in de beschrijving onder deze video. Je vindt het hier of hierboven als infopunt. Kom gerust een kijkje nemen. Want waarom wil ik jouw angst voor de kapper weghalen? En die angst kan groot zijn, maar het kan ook heel klein zijn. Het kan ook echt heel klein zijn. Waarom ik dat wil gaan weghalen, is omdat ik jou wil gaan laten stralen. Ik wil jou gaan laten stralen door 100% blij te zijn met het kapsel wat je draagt. En voor wie ga je dat doen? Dat doe je alleen maar voor jezelf. Je doet dat echt alleen maar voor jezelf. Voor niemand anders. Is haar oppervlakkig? Het is uiterlijke verzorging. Maar het is echt veel meer dan dat. Want waarom zou uiterlijke verzorging weerstand moeten opleveren, terwijl dat ook een fantastisch me-time momentje kan zijn? En hoe fijn is het als jij meer zekerheid gaat voelen, als jij meer vertrouwen gaat voelen, als jij meer power in jezelf gaat voelen door je kapsel?
door het kapsel wat je draagt. En dan hoef je er nog geen eens mega veel aan te doen iedere dag. Nee, het is wel belangrijk dat je het juiste kapsel gaat dragen. Het juiste kapsel wat niet trendgevoelig is, waarmee je wel met trends mee kan gaan, maar wat altijd in de basis goed bij jou past. Want als jij gaat stralen, nou ja, je kent allemaal het gezegde, als je haar maar goed zit. Het is zo waar. Als je haar maar goed zit, voel je gelijk, ja, wat meer zelfvertrouwen hebben. Je voelt je wat lekkerder in je vel zitten. Je hebt er wat meer zin in overal. Ik wil dat voor jou. Niet voor een ander, maar echt voor jou. Voor jezelf ga je dit doen. Dus, angst voor de kapper? Pff, hell no. Heb je interesse? Ik vind het super tof om dit samen te gaan doen. Ik ga jou helpen. Ik heb er zin in. Ik hoop dat ik je iets meer inzicht heb kunnen geven met waar die weerstand nou vandaan komt met als jij een afspraak moet maken bij de kapper. Of waarom je eigenlijk nooit tevreden bent met je haar. En dat je daarom ook geen zin hebt om naar de kapper te gaan. Ik hoop dat je dit leuk vond. Geef deze video wat liefde door een duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op het YouTube kanaal van Dazzling Beauty. Dat zou ik super tof vinden. En dan zie ik je heel graag weer in een volgende video. En wie weet, misschien ook wel bij My Hair School. Be dazzled! Doei!